In deze uitzending zijn we bij Odyssee Voetbal, waar de opening is van het nieuwe complex. Verder zijn we in Eindhoven bij het karten van Jolanda Kerkhoffs. Allemaal hartelijk welkom bij de officiële opening. We hebben vandaag hier op Sportpark Wagenaars een mooie dag gehad met alle jeugdspelers van Odyssee die inmiddels hun wedstrijden en spellen allemaal afgerond hebben en hun prijzen hebben gehad. We gaan verder met de volgende ronde bij de F en de minis. En de volgende ronde speelt op miniveld 1 F5 tegen F6. Op miniveld 2 ook de F5 en de F6. De F3 gaat penalties nemen op goal 1. De mini 2 en de mini 3 penalties nemen op goal 2. De F4 gaat naar de snelheidsmeter en de F7 gaat foto's maken. Hallo, hoe heet jij? Jay. Ja. Ben jij een voetballer? Ja. Ja? Waar voetbal jij dan? In Boekstel. Ja. En wat kom je hier nou doen? Want je staat hier in de rij te wachten. Foto's. En waarom gaan ze foto's maken? Weet je dat? Weet jij het waarom ze foto's maken? Voor de Albert Heijn. Oh. En ga jij ook op de foto? Dat heb ik net gedaan. Oh. En wordt het een mooie foto, denk je? Heb ik, ja. Ja, goedemiddag allemaal. Jeetje, wat een drukte hier bij de opening van het nieuwe clubgebouw hier bij Odyssee. Ontzettend bijzonder. Een prachtige club. Ik heb hier vroeger ook altijd gevoetbald. Ja, het nieuwe clubgebouw. Het ziet er fenomenaal uit. En daar zijn we eigenlijk allemaal voor gekomen om dat met z'n allen feestelijk te gaan openen. We hebben een mooi programma. We zullen straks een aantal woordjes krijgen. Onder andere Ton Jonkers, de voorzitter, zal ze dadelijk een woordje gaan doen. En dan uiteindelijk gaan we natuurlijk ook de naam bekendmaken hier van het clubgebouw. Er zijn maar liefst 90 verschillende namen ingeleverd. Uiteindelijk hebben we 2 mensen zijn daarvan overgebleven. En die weten ook nog niet wie van de 2 gewonnen heeft. Maar dat zullen we daar feestelijk gaan openen. En uiteindelijk zullen we ook het nieuwe scorebord gaan onthullen. Ja, dames en heren, op de eerste plaats ook namens mij, namens het bestuur, hartelijk welkom. Ja, voor u staat hier een trotse voorzitter. Ik ben trots namelijk op de wilskracht die heel veel vrijwilligers
heb ik getoond de afgelopen jaren. In een traject van maar liefst 20 jaar. En het resultaat, dat mag er zijn. Naast twee kunstgrasvelden, nu een prachtig clubgebouw, waar vooral de jongeren binnen ODC absoluut aan het trekken komen. Het begint natuurlijk met een ontwerp. Daar begint alles mee, een geestelijke vader. Jeroen Weijers, hij tekende het gebouw en die heeft hier een solide creatie van gemaakt. Waar we absoluut in de lengte van jaren mee vooruit kunnen. Compliment voor Jeroen. Het grootste financiële gedeelte kwam van de gemeente Bokstel. Ja, 15 mei 2013 stond ik hier ook. Met de ereleden, en ik wil ze toch even noemen. Broer van Houten, Ben van Vekkel, Piet Slijters, Jan Swinkels, Jan Voets en Kees Bekers. Hun namen zijn verankerd hier in de muren van het gebouw. Ere wie ere toekomt. Er is één kleedlokaal genoemd naar Sander Heesakker. Voetbal bij PSV, hij komt straks nog aan het woord. Zijn opleiding is hier geweest bij ODC. Dat geeft natuurlijk mogelijkheden om hier een opleiding te volgen. En voor de vergoeding die wij kregen van PSV, omdat hij hier is opgeleid, hebben we een kleedkamer aan hem gewijd. Dan kom ik uit, dames en heren, bij de hoofdsponsor Henk Wagenaars. Hij schonk het scorebord, staat daar, wordt straks onthuld. Absoluut veel dank daarvoor, maar ook aan alle andere sponsors, zijn er te veel om op te noemen, die uiteindelijk financieel mogelijk maakt dat ODC hier kan doen wat we doen. Nou, alles is nog niet klaar, we moeten nog even geduld hebben. Er komt nog een parkeertrein aan die kant, wordt afgemaakt, 80 parkeerplaatsen, dat gaat Wagenaars maken. Het speeltuintje is nog niet klaar, er komen nog een aantal speeltoestellen. En de natuurtribune, daar moet nog gras op groeien, maar dat is een kwestie van regen en tijd. Dames en heren, ik ben heel erg gelukkig met dit sportpark. En ik hoop dat hier heel veel, vooral wat hier voor staat, heel veel plezier aan kan beleven. Dankjewel. Ja, ik zei het net al. Hé hey jongens, luister eens, en meiden. We hebben twee profvoetballers hier. Dus echt, ja. Mag ik een enorm groot applaus voor Sander Heesakkers en Frank van der Struijk. Ja. Frank, Willem II, Sander, Jong PSV. Hey Frank, luister eens, even gelijk met de deur in huis vallen. Jij bent LSV'er van oorsprong, toch? Geen ODC'er. Nee, klopt. Wat heb je dan met ODC? Nou ja, ik ken Bjorn heel goed en mijn broertje speelt hier. Erik speelt hier. Ja. Mijn andere broers hebben hier ook gespeeld, dus ik heb nog wel enigszins een band met ODC. Ja. Jij hebt hier gevoetbald. Ja, klopt. Wat voor herinneringen heb je aan ODC? Ja, ik heb hele positieve herinneringen eraan. Ik heb 2 jaar met veel plezier in gespeeld. Ja, het is al wel 8 jaar geleden. Ik speel nu al 8 jaar bij PSV. Dus, maar ja, ik heb het altijd leuk gevonden hier, dus ik ga ook nog met veel plezier hier terug. En hoe vind je het? Want er is een kleedkamer naar Sander vernoemd. Hoe voelt dat? Ja, het is wel leuk. Het is leuk om je eigen naam terug te zien. En ja, het is gewoon leuk. Ik zei het net al, er zijn bijna maar liefst 90 verschillende namen ingeleverd. Want iedereen kon een naam bedenken. En er zijn er uiteindelijk 2 uitgekozen. Door 2 verschillende mensen en die wil ik graag naar voren halen. Dat zijn Mandy van de Wijngaard van Dames 1 en Stefan Meister, begeleider van het G. Zijn die er? Applaus! Kom hier staan, Stefan er ook bij. Hey Stefan. Ja, het gaat een beetje miseren. Hey luister, Mandy, om jou te beginnen, jij hebt een naam bedacht. De overkant. De overkant inderdaad. Waarom de overkant? Nou, gezien het hoofdterrein is het ook de overkant. En vanuit de oude kantine is het ook de overkant. En het klinkt lekker. Oké. Hoe vind je het eigenlijk dat je bij de laatste 2 zit? Verrassend. Vind je het spannend? Ik ben benieuwd. Ja? Oké. Okay. Stefan, om met jou ook nog even te vragen. Jij hebt bedacht... Het Nije Heiken. Ja, klopt. Hoe kwam je erbij? Alles is hier nieuw, dus er kan maar 1 ding zijn, het moet Nij zijn. En in de boxersterm is Nij de vertaling van nieuw. Maar heb ik nou goed gehoord dat jij, Stefan, speciaal voor dit moment teruggekomen bent van vakantie? Ja, inderdaad. Oké, okay. Ja, bijzonder.
Ja, geef applaus. Zij is gewoon teruggekomen van vakantie. Ja, dus dames en heren, jongens en meiden, we hebben nog twee namen over. De Overkant van Mandy en het Nije Heiken van Stefan. En één van de twee, dat wordt de nieuwe naam hier van het clubgebouw bij ODC. Hierachter valt het doek naar beneden toe en daar staat de nieuwe naam op van het clubgebouw van ODC. Ik wil graag aftellen van 10 naar 0 en dan drukken we met z'n allen op die knop. Ja? Tellen jullie mee, daar gaat ie. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Je hebt gewonnen! Een Nije Heiken is het geworden! Hoe voelt dat? Ja, en dat je bent speciaal teruggekomen, Mandy komt ook erbij. Je bent speciaal teruggekomen voor je vakantie. Hoor nou, mooi toch? Een paar biertjes wel verdiend. Ja, zeker. Ja, en Mandy, je bent wel tweede van de 90 namen geworden. Oké, fijn. En we hebben voor jullie ook nog een klein cadeautje, kijk maar. Als je... Die is voor jou. Die is voor jou. Jolanda, karten. Hoe ben je daar zo toe gekomen? Mijn broer en een vriend van hem die deden wedstrijden rijden. En ik ben mee met hun gegaan als we gingen trainen. En toen vond ik het eigenlijk wel heel erg leuk. En toen ben ik steeds vaker meegegaan. En in 2012 heb ik voor het eerst mijn race gereden, 100 ronde race in Bergen. In 2013 ben ik derde geworden met de IKK. Dus ook wel het Nederlands kartkampioenschap genoemd. Dus ja, voor mijn eerste seizoen vind ik het een best goed resultaat. De wedstrijden van de IKK zijn altijd in huurkart. Wat betekent dat? Want die dingen zijn toch niet allemaal, die rijden toch niet allemaal even hard? Nee, dat is waar. Het zit ooit wel wat verschil in. Maar ja, ze zeggen ook wel dat je een slechte kart ook goed moet kunnen rijden. Het beste eruit moet kunnen halen. En dus dat doen we ook. Is het door je vriend gekomen die naast je staat, Melvin, dat jij bent gaan karten? Nee, die heb ik juist leren kennen door het karten. Liefde op het eerste gezicht. Ik zag er uiteraard staan. Ja, er moet dan natuurlijk altijd eerst wat gebeuren voordat je in gesprek gaat met iemand. Ja, en dat was dit keer in Antwerpen waar ze iemand een tikje gaf. Die kwam achterstevoren te staan. Ja, en zo kwamen we eigenlijk een beetje in contact met z'n tweeën. En heeft ze jou geen tikje gegeven dan? Nee, ze heeft me juist een beetje geholpen. Ja, ik kwam er moeilijk voorbij, voorbij iemand anders. En op het moment dat ik mijn poging waagde, kreeg ik een setje in mijn rug van Jolanda. En zo kwam ik er wel voorbij. We willen volgend jaar het WK-karten gaan rijden in Italië. Dus ja, daar moeten we flink voor trainen nog. Ja, en dan gaat Melvin ook mee? Ja, uiteraard. Ik denk dat ik degene ben die met het verhaaltje gekomen is. En ik laat er niet achter, dus ze gaat lekker mee. Hoeveel train je hier nou voor? Voor de IKK deed ik eigenlijk niet heel veel trainen. Het was 3 heatjes op de baan waar een wedstrijd was en dan reed ik de wedstrijd. Maar voor het WK-karten zal ik echt wel vaker en regelmatiger moeten gaan rijden. Ja. Dat moet wel erg duur zijn, want je moet hier die baan huren en je moet die kaart huren. Ja, je kan heats kopen, ja. En het is niet goedkoop. Maar waar praat je dan over? Een heatje hier kost €15 dan. Maar ja, dat is ook wel het gemiddelde voor 10 minuten. En ik denk dat als je regelmatig moet rijden, dat je toch wel een paar honderd euro per maand kwijt moet zijn. Nou heb ik gelezen in de krant een tijdje geleden dat jij met opzet een roze helm hebt. Ja, ze mogen best wel zien dat ze ingehaald worden door een meisje, ja. Ja? Geeft dat een extra kick? Ja en nee. Ligt eraan hoe ze erop reageren. Ja. Nou zijn jullie met z'n tweeën hier op dit moment, of eigenlijk met z'n vieren. Want er zijn nog 2 mensen meer die jullie constant helpen en met jullie meetrainen. En dat zijn? Marcel, mijn broer, en Bas Kurs, dus een vriend van mijn broer. Ja. En die hebben mij vanaf het begin af aan hebben die mij geholpen. Okay. Het uitleggen van de baan, inhalen, leren blokken. Want zij gaat wereldkampioen worden en dan ben je dadelijk
bevriend, is jouw vriendin een wereldkampioen? Nou ja, gelukkig bestaat het wereldkampioenschap uit een onderdeel vrouwen en mannen. Dus wie weet maak ik daar ook nog kans op. Dankjewel hoor, en succes direct. Ja, dankjewel. We gaan zo nog een wedstrijd spelen tussen de huidige A1 en de oud-ODC-kampioenen van 98. En die willen ook eerst het veld oproepen. Mag ik een enorm groot applaus voor de A1 en de oud-ODC-kampioenen 98! De opstellingen van de beide teams. Om te beginnen met het team van ODC 1. Met in het doel van Giel van Amstel. In de achterhoede Corné de Jong, Erik Tromp, Henry van den Begelaar en Peter Verhoeven. Het middenveld gestart door Joost Ruijs, Bart-Jan van Bracht en John de Graaf. En voorin hebben we René van der Steen, Anton Boerenboom en Pieter Schoenmakers. Een bekend oudspeler van ODC is Peter Verhoeven. Kampioenschappen meegemaakt. Lang gespeeld bij ODC. Maar Peter, wat doe jij nou eigenlijk op dit moment? Op dit moment ben ik trainer van mijn jongste zoon ODC F6. Ik ben trainer van mijn oudste zoon ODC C1. Ik ben actief speler bij ODC 5. En ik beheers de ODC website in mijn eentje een beetje. Dus druk genoeg nog. Een drukke baan dus. Een nieuwe accommodatie. Jouw reactie daarop? Ja, dit is natuurlijk iets waar wij al jarenlang op hebben zitten wachten. Dit is echt een verademing. In één keer zie je ook weer mensen, het leeft in één keer weer enorm. Mensen, nieuwe mensen in één keer weer bij die club betrokken. Ja, is echt enorm. Dit is echt iets waar we echt jarenlang op hebben zitten wachten. Maar het is wel kunstgras geworden. Ja, ik train nu met de jongens heel veel op kunstgras. En zelf ook met het 5-1 ben ik blij als we op kunstgras spelen in plaats van het gras. Ook dat is gewoon heel erg fijn. Zeker dadelijk in de winterperiode, dan kun je gewoon altijd spelen. Geen excuses meer van polletje hier of polletje daar. Nee, het is gewoon echt heel fijn spelen. Is dat ook ten voordele van de techniektraining? De techniektraining wel. Ik heb zelf nooit zo van mijn techniek moeten hebben. Maar ook dat is natuurlijk, kijk, je kunt het veld niet meer de schuld geven. En de bal rolt heel snel. Dus ja, je moet echt, alles gaat gewoon normaal gesproken een versnelletje hoger. Dus ja, bevorderlijk voor de techniek zeker, ja. Zeker. Dan ga je straks nog spelen met jouw oude makkers van 1998, ja. Als ik goed heb. Ja, nou, natuurlijk voor ons heel leuk dat we dit park officieel mogen openen. En natuurlijk een geweldige, wij beschouwen het als een reunie. Gezelligheid voorop, jongens die misschien 1 minuut meedoen of misschien een halve minuut of misschien alleen even de shirt aantrekken. Ja, ik hoop een jongen uit Limburg die we gewoon 10 jaar niet gezien hebben, die komt er weer bij. Het is echt voor ons gewoon een hele leuke middag en ik denk ook een hele leuke avond wordt het nog. Nou vertelde je net Peter dat je de vaardigheden van het voetbal overbrengt op de jeugd van ODC. Maar hoe zit het met jouw eigen vaardigheid op dit moment? Nou, ik moet het afkloppen. Ik ben nog behoorlijk fit. Dus ik speel iedere zondag nog 2 keer 45 minuten doe ik mee. En ik train met de jeugd, probeer ik ook altijd eventjes nog een keer een balletje op goal te schieten. Dus ja, het is afkloppen, want ik kan natuurlijk snel minder worden, maar ik mag wel zeggen dat ik behoorlijk fit ben, ja. Maar straks moet je tegen A1. Hoe kom je dan van het veld af? Nou, kijk, wie niet snel is, moet slim zijn, zal ik maar zeggen. Dus je moet gewoon, we laten gewoon het balletje lekker rondgaan en hopen dat we een beetje de wedstrijd kunnen lullen. Dan moet het toch wel een heel eind goed komen, denk ik. Ja. Hoe zien we jouw toekomst bij ODC? Ja goed, de toekomst bij ODC. Ik zal altijd bij ODC blijven en kijk, als straks mijn oudste zoon in een nog hogere teams komt of in een selectie komt, dan zal ik daar geen trainer meer van zijn. Maar dan ga ik natuurlijk alle wedstrijden kijken. Ik bedoel, dan ben ik ook een hele trotse supporter. En goed, de komende jaren zit ik met mijn jongste zoon die nu nog FG is, zit ik gewoon nog zeker langs de lijn als trainer, absoluut. Heeft jouw zoon jouw kwaliteiten en is hij net zo hard als jij altijd geweest bent? Nou, ik moet eerlijk beginnen. Mijn oudste zoon die heeft het fanatisme van mij. Die is echt ontzettend fanatiek. Heel gedreven. En de jongste heeft het fanatisme van moeder. En die vindt het allemaal heel leuk. En die is eigenlijk misschien nog wel fanatieker. Staat altijd klaar met zijn spullen. Altijd goede zin.
Maar die miste het hele felle, als hij verloren heeft, is hij niet over de zeik. En de oudste wel, die kan nog niet steeds niet goed eens verliezen. Dat heeft hij wel een beetje van mij nogal. Maar dat had jij toch ook? Ja, dat had ik ook, ja, absoluut. Ja. Ik kan heel kwaad worden als ik verloren, als ik niet had weten te winnen. Dan was mijn zondag echt verpest. Ja, en dan merk ik nog wel, en ik moet er wel met een glimlach beginnen, dat het bij de oudste zonen er ook wel heel goed in zitten. Ja, dat is wel grappig. We zullen straks met de camera op het veld jou nog een stukje volgen. Nou, hartelijk bedankt. Graag gedaan, veel plezier nog vandaag. Naast mij staat de broer van Jolanda, Marcel. En een grote vriend, heb ik begrepen, Bas Kursten. Die heel vaak met hen meetrainen, meedoen. Wat is jullie taak met hun samen? Ja, gewoon coördineren voor het inhalen, het eventueel verdedigen van de plek. En meer kijken van, als ik ga inhalen, verlies ik er niet meer dan dat ik ermee win. En dan is net het moment iets langer wachten. Het is meer uitlokken en wachten op de fout van een ander om ervan te profiteren. En eventueel zelf de gaten creëren, want ik laat mijn eigen buiten zien en toch binnen het lang schieten. Dat is het coachje meer. En hoe werkt dat dan? Heeft ze dan iets in haar oor of schreeuw je heel hard over die baan? Want het is nogal herrie. Dat hoor je toch niet als je schreeuwt. Nee, dan rijdt hij daar mee. En dan sta ik boven met een walkie-talkie. Hij heeft zijn oortje in. En dan hij zegt van, ik zie dat hij een gaatje laat vallen. Dan zegt Elander van, nou moet je daar zitten. Niet, ben je te laat. En dan moet je dan ergens anders op gaan reageren. En dan zo op elke bocht weer, als de gaatjes komen, moet ze er zitten. Ja. Nou zag ik jullie net trainen. Maar toen had ik het idee als toeschouwer, dat behalve wat je nou zegt, dat je ook ging om te winnen. Ja, kart die altijd om te winnen. Hè? Maar het is ook, op een gegeven moment rij je met een groep bij elkaar. Dan weet je op een gegeven moment ook van wie is wat minder snel. En die gaat voorop zitten, die gaat verdedigen. En dan, in dit geval waren we met z'n drie meer, die gaan kijken van, kan ik voorbij? Maar degene die achter mij zit, die moet zeggen van, ja, verlies ik er niet nog meer. Want dan is het toch het speltje van het race eigenlijk waar je weer gaat spelen. Ja. Bas, hoe kom jij nou als goede vriend bij dit gezelschap? Nou, ik denk dat ik de initiator ben van het hele gezelschap bijna. Qua karten in ieder geval. Ik ben als eerste begonnen met karten en toen heb ik Marcel meegenomen. En nog een andere vriend van ons. En toen zijn wij gaan karten, toen zijn we races gaan rijden. En dat vonden we heel leuk. En toen is Jolanda ook meegekomen. En ja, die vond de eerste keer, ze vond het wel leuk, maar ze wist het nog niet zeker. Ze vond het wel heel leuk en ze deed ook heel goed. En toen is ze op een gegeven moment wat vaker meegegaan toen wij gingen trainen. En uiteindelijk is ze met Marcel een keer 100 ronden race gaan rijden in Berchem. En het was er zo bevallen, ja, toen was ze besmet met virus. Ik vind dat ze het heel goed doet. Er zijn een paar kleine dingen waarvan ik denk, ah, dat kan misschien nog net iets scherper, maar ja, daarvoor train je. Nou, vertel eens, wat moet ze nog scherper hebben dan? Iets meer durf tonen met inhalen bijvoorbeeld. En waar ze goed af en toe nog mee moet opletten is als, wat Marcel er straks bijvoorbeeld zei, dan is Marcel zit ervoor. Zij zit achter Marcel, dus hebben we Marcel voorbij halen. Maar soms vergeet ze dan heel even dat er achter ook nog iemand kan zitten. En dat is iets, dat maakt het race heel mooi. Dus je bent aan het aanvallen en aan het verdedigen tegelijkertijd. Dat was wat ik net zag. Ze zat op een zeker moment tweede. Toen werd ze eerste. Maar toen ineens viel ze terug naar de derde plaats. Ja, dat zijn dus van die dingen die ik bedoel. En daar moet je dan op trainen en oefenen. En dan moet je gewoon weten van, oké, ja, nu moet ik... Ik ben er voorbij, dan moet ik dat gat dicht houden, zodat hij niet nog een keer voorbij kan komen, dat ik ervoor ben. En ja, dan is het heel belangrijk dat je nog even blijft volhouden en dan kun je vanzelf wegrijden. Dan gaan jullie in principe overal mee naartoe, waar jullie met z'n vieren gaan rijden dan. Nou, volgend jaar naar Italië, naar de zon, naar het strand. Ja, daar gaan ze dan, de hele familie en vrienden. Helaas niet. Nee, helaas niet. Met mij zijn de financiën niet zo hoog om mee te kunnen. Dus houdt voor mij al op. Want die financiën, dat is natuurlijk toch een belangrijk item bij deze sport. Ja, heel belangrijk. Want als je gemiddeld een heat of drie zou rijden in de week, dat is waar je snel beter mee wordt. Dan ben je in de maand waarschijnlijk toch tegen €300 kwijt. Stiekem. En sponsoren? Ja, deze vak is het heel moeilijk aan te komen. Maar zolang je blijft proberen, nee, heb je, ja, kun je krijgen. Ja. Nou, blijven zoeken. Ja, ja, dat probeer je wel om sponsoren te krijgen. Want dan kun je nog een stapje hoger, neem ik aan. Ja, als de mogelijkheden er zijn om hoger op te komen, dan ga je natuurlijk hoger op.
Want dat is toch waar je naartoe wil. Want echt de limiet ga je zoeken. Dat is het mooiste. Okay. Bas, ik zag jouw oogjes flitsen toen jij hoorde Italië. Ik denk, nou, die gaat er zeker dan naartoe. Ja, ik zou heel erg graag willen. Ik zou echt graag willen laten zien wat ik er kan. Bij mij is geld niet een probleem. Ik heb alleen een ander probleem. Ik heb een baan gevonden als piloot. En ja, dan heb ik helaas geen tijd ervoor om dan vrij te krijgen om naar het WK te kunnen. Is dat een probleem? Ja, want je hebt er zeker 2 weken aan een stuk vrij voor nodig. En waar ik ga vliegen, kan ik geen 2 weken aan 1 stuk vrij krijgen. Dus ja, dan kan ik helaas niet naar het WK. Ik zou het dolgraag willen, maar ja. Maar als piloot kun je dadelijk wel sponsor worden met jouw inkomen? Wellicht, maar dat gaat denk ik eerst naar mezelf. Ik kan zelf ook een sponsor gebruiken. Dus, maar misschien dat ik er wel af en toe financieel een handje bij kan bieden. Okay. Maar in ieder geval, jullie succes met de ontwikkeling van de verdere carrière van Jolanda. Ja. En Jolanda, natuurlijk wensen wij van Omroep Dommeland heel veel succes. Hè? Zeker in Italië. Okay. Want als ze wereldkampioen wordt, dan komen we terug. Ja, dan wordt dat is afgesproken. Als u meer over ons wil weten of wil steunen, dan kunt u naar de volgende website www.jmracing.nl. Naast mij staat een heel prominent lid van ODC. Trainer geweest, voetballer geweest, nu bestuurslid, begeleider van deze bouw. Welke taken heb jij niet allemaal gedaan, Wim? Ik zou het niet weten, Fons. Maar ik ben van het begin af aan dat ik in Boksel kwam, was ik verplicht via mijn schoonfamilie om lid te worden van ODC. En ik heb toen van alles gedaan. Gevoetbald, getraind, van de kleinste tot de grootste. Daarna ben ik elders gaan trainen, ook hier als hoofdtrainer. En na mijn carrière als trainer zijnde ben ik weer teruggekomen op het oude nest. En toen hadden ze een bestuurslid nodig, bouwzaken, materialen, etc. Daar ben ik dan maar ingetrapt. En uiteindelijk ja, ben ik een beetje de intermediair geweest tussen alle bouwondernemers, onderaannemers, etc. en de club en de gemeente. Samen in feite met Kees Bekers. En hoe is dat verder gegaan? Ging dat allemaal van een leien dakje? Nou, het ging niet van een leien dakje. Maar toen ik binnenkwam, althans bij de bouw betrokken werd, toen was bekend dat ODC niet naar de Essenbaan ging. Dat we definitief hier naartoe gingen. En toen hebben ze mij gevraagd om het een en ander mee met Kees Bekers te begeleiden. En dat heb ik toen gedaan. Nou, we zijn hier toen samen met de gemeente voortvarend van start gegaan. En ik moet zeggen, dat is allemaal redelijk soepel gelopen op een smet na van het faillissement van Breemaat. Maar daarna hebben we het samen met de nieuwe aannemer Moeskops en de gemeente en ODC voortvarend weer opgepakt. Maar in de beschikbare financiën die je had, kon je het ook realiseren, dit prachtige gebeuren. Een compliment aan de gemeente, aan, zeg maar, aan ODC. We zijn mooi binnen de beramingen, de begrotingen gebleven. Het is ons schitterend gelukt. Ja, ja, maar de plannen zijn, ja, die zijn, al aan het die zijn we al aan het bespreken. Dus in hoeverre dat zijn voortgang krijgt, dat wachten we maar af. En er wordt weer kunstgras? Voor ons hopelijk wel. En waarom? Vanwege de financiën of vanwege het spel? Niet vanwege de financiën en niet vanwege het spel, maar gewoon vanwege de ruimte. Kijk, tegenwoordig is de beschikbare vierkante meters voor sportaccommodatie beperkt en duur. Dus we moeten met de meters die we hebben, moeten we proberen zo efficiënt mogelijk te gebruiken. En voor ODC betekent dat een kunstgrasveld op het hoofdveld, dan kunnen we met heel veel aanpassingen en zeg maar schuiven, passen en meten kunnen we rondkomen. Maar dan moeten we echt wel een kunstgrasveld hebben op het hoofdveld. Voetballers van ODC zie ik. Ja. In welk elftal? Ik zit in de D4. D2. D3. Hallo. D1. D3.
D4. Okay. En hoe is dat zo? Waarom bij ODC? ODC is gewoon het beste. Ja? Van wie? Van heel Boksel. Ja. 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 Eigenlijk wel. Ja. Nou voetballen jullie hier op een prachtig nieuw sportpark, maar wel op kunstgras. Ja. Hoe vind je dat? Ja, ik vind het wel fijn, dan kan je goed sliden en als het dan regent, dan, ja, dan is het niet zo nat. Dus ja, daar vind ik wel het, ja, maar niet zo nat als op een gewoon gras. Maar heeft dat geen nadelen dan? Nou, soms worden je schoenen wel vies, maar op gewoon gras is dat wel vaker. Ja, wat zeg je? Korreltjes in je schoenen. Die heb je dan ook vaker. En als je een sliding maakt, kom je dan met brandplekken thuis? Ja, ligt eraan hoe. Als je helemaal heel ver doorglijdt, dan soms wel. Dan heb je een groot schaafwond of zo. Dan wordt dit ook eerst nat gespoten voordat je gaat voetballen? Nee. Nee, dat wordt nooit. Nee. Maar wat vind je nou het fijnste? Op gras of op kunstgras? Ik vind het fijner op kunstgras. Ja. En jij? Ook. Ja. Kunstgras. Jij ook? Ja, ik ook. Ja? Mijn moeder ook. Jouw moeder ook? Ja. Voetbalt die ook dan? Nee, mijn moeder die vindt het ook fijner, want dan hoeft ze niet zoveel schoon te maken. Oh, dat bedoel je. En bij jou? Ja, ik vind het ook veel fijner op kunstgras. Okay. Nou, jullie moeten nog spelen hier. Ja. Gaan jullie wedstrijd spelen of wat gaan jullie precies doen? Ja, we moeten zo meteen nog een wedstrijd spelen voor de derde en vierde plaats volgens mij. En daar gaan we winnen, of niet? Ja. Ja? Ja. Oké, er komen nog een paar gasten bij. Ja? Hoe vind jij het om op kunstgras te spelen? Wel fijn. Waarom? Ja, de voetbal toch een beetje lekkerder. Ja. Nou wil ik even dat jullie allemaal je naam noemen, want die hebben we dus niet. Ja, even vlug je naam noemen. Roan. Tim. Guus. Samet. Rens. Hugo. Pim. Goed, succes dadelijk, hè? Oké. Dankjewel.